Want willen wij nog een finale krijgen in de 11 ton, dan moeten er 2 boven de 100 meter zitten in ieder geval. En daar komt hij aan, heren! Jazeker, Guus Koekelbergs. De oogappel van Tom van Eyck. Op zijn nieuwe mudpatrol met die... Ja, dat is die onwijs mooi. Met die grote donkere look onderin, schitterend. Wie is daar met die echt? John Deere. Brouwstang. Met de sponsors prachtig in beeld. Guusje op de blok. En ik zou je niet vertellen hier, ik kom van Proostad morgen nog een keer speciaal hoor. Daar heb ik nog iets mee. En ik vind Eurocup Proostad mooi, ik vind Grand National Proostad mooi, maar ik vind National Proostad werkelijk wel prachtig. European mates. En de combinatie die razendsnel aan de linkerlijn ging. Net. Hij rende zijn eigen wezen hoor, Joey de Pijper. Ja. Dus het is net binnen, denk ik. De enigste man die wat mij betreft tijdens het team het patent heeft op het gelaste stuur in de vorm van een gelaste ketting.